Welkom alweer. Joet stem in Oudwaard bij Huis te Waarden waar Pieter Wilkes een optreden jouwt. Hier speelt de rol van Jan Binnes en ik ben benieuwd wat er Joet over verteld wordt over Jan Binnes. Pieter Wilkes, kun je iets vertellen waarom we Joet bij elkaar hier binnen? Ja, vanwege Salomon, het spektakel wat van december opgevoerd wordt in Kalm. En wat vind je Joet pak? Nou, dat wordt verteld door Jan Binnes, waar dat nog krijgt weer. Als ik het goed begrepen, hij speelde de rol van Jan Binnes in het stuk van de Kalme oproer. Ja. En waar heeft hij daarvoor benaderd? Siep. Ja. Siep was vrij om de haardrol te spelen in Salomon. En ze Siep vragen van of wist er nog meer die geschikt ben om mij te doen. Nou ja, dan komt het al bij Johannes Riepma en Pieter Wilkes. En heeft u zei het al vaker bij het Eindhoorn? Nou ja, als je ziet links doe je wel eens wat mee. Je hebt een loftspullen of meer dingen in de theaterachtige sfeer. Ik heb bijvoorbeeld met theater een keer een programma in, een bannervoorstelling weer dat. Speel ik een blinde soort cowboy-achtige troubadour. Die tussen het stuk wat ongeveer zong, mooi liederen. En wat wordt er van die vregen in de rol van Jan Binnes? Wist dat al? Nou, dat mag ik echt wel spelen. Ja. Ik mag echt wel Jan Binnes de persoon spelen. En komt die muzikale talent van pas tijdens het stuk? Nou, er worden wel liederen zongen. Hoe groot meer al daarin is, dat weet ik zo net. En du wist hoe het aanreed met Jan Binnes? Net best. Dit wie het Kalme Oproerjournaal vanuit een bomvolle zaal in Huis te Waarden in Oudwaard. Ont de keer.